Goedemorgen allemaal, welkom bij deze nieuwe vlog. Jongen, het is even dat ik gevlogd heb, maar ik was gewoon mega druk met de vakantie. Ik ben weer thuis, in het heerlijke warme Wageningen en ik heb nog 2 dagen vakantie, dus vandaag nog en morgen nog. En dan moet ik alweer werken, maar dat maakt hem niet uit. Ik goed slapen. Zoals velen van jullie weten, ben ik niet bij mijn vriendin geweest, ga ik vanmiddag naar mijn vriendin toe. Ik heb heel veel zin in. Ik ga chillen lekker. Laten ze gelijk bij huis zijn. Voor de avond deed weer terug. Dat is wel chill. Dat is een paar uur. Maar meer dan 1, 2, 3, 4, 5 uurtjes bij elkaar. Dat is lang zat. Vind ik wel. Als ik na de vakantie denk, kan ik even uitrusten hier. Ik kan de was doen en zo. Voor de rest heb ik echt een prima weekje gehad. Je hebt alle foto's en video's op Facebook en WhatsApp of Instagram en zo gezien, hoop ik. Ik denk dat we dat leuk vonden. Dus ben ik heel blij dat jullie dat gezien hebben. En dan wil ik gewoon zeggen dat ik heel graag dat jullie het gezien hebben. En mijn vriend alweer in dit kanaal, dan heb ik nog een video leuk vind. Ik klink erg verkouden met je moe. Ik ben ook met je moe. Mijn vakantie. Het was gisteren een hele lange reis. Van 2 uur lang. We gelopen van deze boot naar de Helder. Helemaal naar het station. Dus dat was wel een flink stukje lopen met fietsen en met de tassen. Dat was heel zwaar. 2 reizen ging best goed. We hebben een goede reis gehad. En ja, ik heb op zich best een goede dag gehad gisteren. We hebben gisteren aan het voetbal gekeken. Met mijn vriendin. Zou je naar je vriendin gaan? Ja. Nederlands Europese kampioen geworden met de vrouwenelftal. Woehoe! Vrouwenelftal, voetbal, kampioenen, nee! Superleuk, super chill, super cool. Ik ga Nederland wel. Ze zijn eigenlijk eens een keer Europese kampioen geworden, dus dat is mooi. En voor de rest zit ik goed in mijn vel. Ga ik zo even lekker even hier opruimen. Beatboxen nummertje opnemen. En de korte vlog, want ik heb er niet veel te vertellen. Ik heb gewoon een fijne vakantie gehad, goed slapen. Goede gesprek gehad. Of meer ga ik lekker naar mijn vriendin toe. Lekker daar eten, lekker chillen, wandelen en zo. Gewoon lekker bij haar samen zijn. Het gaat heel goed met onze relatie. Wel bijna 2 maanden, dus dat is mooi. We hebben al 2 maanden, oké, precies. Zoiets. Goed. Het gaat super goed. Ik ben blij met de verkering. Ik heb een nieuw shirt aan, Tessel. Hard Life van Tessel, een nieuw shirt. Super leuk, super chill. Ik heb een toffe vakantie gehad, heel veel meegemaakt, heel veel gesprekken gehad. Heel mooi weer gehad, ook heel slecht weer gehad. Heel warm, heel veel gezwommen. Hele leuke dingen gedaan, super leuke dingen gedaan. Heerlijk gewinkeld en zo. Het is echt een top vakantie. Mijn zusje is naar een kamp toe, dus die zie ik de hele week niet. En mijn familie zit op, mijn ouders zitten op Texel. Mijn broer is ook ergens. Voor de rest gewoon een leuke maandag van maken, want het is maandag, nieuwe week. Ik heb vakantie, nog 2 dagjes. En dan moet ik weer werken, ik wil zeggen. Het is maandag 7 augustus, ik ga mop voor deze vandaag. Zangeres tegen haar vriendin, mijn moeder wilde vroeger nooit dat ik zangeres zou worden. Vriendin had deze toch een zin gekregen. Leuk. Dat is een leuke mop. Leuk. Ik heb cadeautjes ingepakt van mijn vriendin. Ik krijg vanmiddag van haar een cadeautje. En ik moet even rustig gaan met het geld van mijn vriendin, omdat ik anders veel te veel uitgeef. Dus dat ga ik ook wat minder uitgeven, meer sparen. Dat zou ik een keer samen kunnen winkelen. Maar hij is op vakantie gedaan en geknipt. En we gaan buiten bij gewerkt. Dat is mooi. Fresse goed in mijn vel. Heerlijk geslapen. Echt een prima ochtend gehad. Prima ochtend, ja. En gisteravond ook lekker laat geslapen. Dus ook vanochtend lekker uitslapen. Een vroeg appje gehad van mijn vriendin. Super lief. Nou, mijn moeder een berichtje gehad. Of alles goed was, goed slapen had en zo. Ik heb van de week heel veel gekloot gehad met kleren of met schoenen of met mijn vriendin. En dat was niet zo leuk. Dus ik heb het gisteravond om uitgepraat. En ik was gisteren niet, ik zal het gewoon even vertellen. Ik was gisteren niet in huis gegaan, maar ik heb voetbal gekregen met mijn vriendin. Ben koffie gedronken en ben waar geweest. Dan weet iedereen het, maar dan maak ik mijn boem toch niet. Ik deed het voor haar en ik heb het daar kunnen opladen. Dus dat was een beetje mijn verhaal. Over te hebben. Voor de rest gaat alles oké en prima. En ik voel me ook fit, een beetje moe, wat dan bij. En ik ben van ziek geweest, 1 keer overgegeven en zo. En naar bed gelegen de hele tijd.
Toilet en douches waren prima. Heerlijk gedoucht en zo. Je moet een beetje opruimen, shampoo en zo. Verder is alles oké. Dus. Als je nieuw bent op dit kanaal, je ziet mijn kanaal voor het eerst en je denkt van, wat een leuke vlogs maak jij nou. Like en deel en heb je met anderen of zou ik me willen abonneren of niet? Want ik heb nog steeds 25 abonnees, maar ik zou het heel leuk vinden als ik de 30 of 40 ga halen voor september. Het zou echt chill zijn. 25 is ook heel mooi en heel netjes. Dus. Wat is ook aan te zien dus. Dan moet ik nog 1 een uur en 10 minuten af voordat ik pas kan gaan. Mijn vriendin. Dus ik ja, zo'n beatboxen. Misschien even tekenen of zo. Wat ook duimen. Ja. Zal ik je een beetje vertellen. Ik wens je een hele fijne dag verder, fijne maanden verder, alles is oké. Morgen vond het ook allemaal prima. Gisteren op tijd hebben we gisteren fijn opgevangen door een huisgenoot. En lekker gegeten. En vis neergezet. Spullen opgeruimd, vinden wasband gedaan. En morgen kunnen we was doen. Ik zou zeggen, hey, fijne maandag. Zie ik elkaar later, zie ik de volgende video.